grond van welk feit is hij eigenlijk opnieuw gearresteerd? Ja, dat was van het begin heel onduidelijk en het is eigenlijk onduidelijk gebleven. Want er was geen enkel nieuw feit. Dus naar mijn idee is die overbrenging van Nederland naar Aruba dan ook onrechtmatig geweest. Heeft u nu de indruk dat hiermee echt wel definitief de verdenking op Joran is afgelopen en althans de vervolging daarvan? Ik denk dat je tot geen andere conclusie zult kunnen komen. Dat wil niet zeggen dat ik vind dat de zaak gesloten moet worden. Ik denk, nu men eenmaal zo lang met die zaak bezig is en zo eigenlijk eenzijdig met een onderzoek bezig is geweest, dat men min of meer ook aan Joran verplicht is om verder te gaan met het onderzoek, zodat uiteindelijk duidelijk wordt wat er met dat meisje is gebeurd. Denk je dan inderdaad dat het definitief afgelopen is met de verdenking van Joran als verdachte? Nou, de verdenking is er nog steeds. Het Openbaar Ministerie heeft ook gezegd dat ze in hoger beroep willen tegen de vrijlating. Dus de officier van justitie gaat er nog steeds vanuit dat hij wel een zaak heeft. Maar goed, op het moment dat de rechtercommissaris zegt van nou ik zie te weinig gronden, ik laat hem gaan. Dan moet je aannemen dat met het huidige dossier de kans op een veroordeling buitengewoon klein is, denk ik. Maar dat kan natuurlijk morgen weer anders zijn. Op het moment dat stoffelijk overschot van Natalie wordt gevonden, of er staat een getuige op, of een andere informant, of er wordt technisch wat gevonden, dan is de zaak meteen weer open natuurlijk. Nou, ik denk dat hij betrokken is geweest bij de verdwijning van Natalie, ja, en daar zijn ook allerlei aanwijzingen voor. Het feit dat hij is vrijgelaten wil niet zeggen dat hij er niks mee te maken heeft. Ja, Jan-Jaap van der Wal, jij doet dit jaar de Oudejaarsshow. Ja. Zit Peter R. erin? Nee. Ali B? Ali zit erin. Ja? Kijk. Ja, wil ik hem ook niet meer zien ook. We weten nu al dat het gewoon kut is. Nee, Ali zit er heel kort in. In één zin zit Ali erin en het gaat meer om het merk Ali B, wat volgens mij ook de laatste jaren een beetje het doel is, dan de persoon Ali B. Dit klinkt heel erg Doekle-Terpsche-achtig, dat weet ik, maar... Vind je dat een Oudejaarsshow moet een statement is misschien te veel gezegd, maar wel een teneur hebben, jongens, dit vind ik. Nou ja, kijk, moralisme is in het cabaret een beetje verdwenen. En het heeft bij sommige mensen een grotere, of een naardere bijklank dan bij mij. Ik vind het zelf geen probleem. Alleen Oudjaarsavond is bij uitstek een avond om toch ook een beetje terug te kijken. En misschien ook hier en daar een soort stichtelijk na te denken over dingen. En ik vind dat dat wel bij een oudejaarsconferentie hoort. Nou ja, ik hou heel erg van die verdieping. En of je dat nou moralisme wil noemen of ouderwets cabaret, maar ik vind het mooi om een verhaal te vertellen. En ik blijf daarin geloven, daar ging mijn vorige programma ook over, dat als je dat gewoon blijft vertellen, dat de mensen daar toch wel de dingen uithalen die ze eruit willen halen. En daarmee kun je dus ook mensen noemen zonder dat je ze echt noemt. En dat is de kracht daarvan. Dan hoef je niet altijd alles te gaan benoemen. En dan kun je dus ook dingen naar elkaar toe praten in een verhaal. Je kunt Bokito ook eens opvoeren als iets, wel als aap, maar niet als de aap zoals wij hem kennen, ik noem maar wat. En dan op die manier maak je maak je verhaal en maak je gevoel. En daar kunnen mensen voor zichzelf uithalen wat ze willen volgens mij. En hoe ga je er zelf naar kijken? Ik bedoel, of met een afgewend hoofd of... Gulzig? Nee, niet gulzig, maar zoals jullie ook naar jezelf kijken. Ja, met toch niet. Dat je denkt, oeh, nee, of oh, nee, leuke man. Ali B. en Paul Roosemuller, jullie zijn samen, al was het maar vanavond ook aan dezelfde kant, maar jullie zetten je ook samen in voor een belangrijke kwestie, namelijk overgewicht. Dan met name bij kinderen. We hebben even gekeken wat voor borden dat nou waren, waar die meisjes achter staan. En als je daarop inzoomt, dan zie je dit. En dan zie je, als je goed kijkt, dat deze tour gesponsord wordt door Mars, door Lu, dat volgens mij koekjes maakt. Ja. En nog door wat andere voedingsmaatschappijen. Mooi, ja. En dat is alsof een sigarettenindustrie het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis sponsort, zoiets. Met een Mars reclame maken als je vindt dat kinderen dat niet moeten nemen. Ja, en als Mars het niet gedaan had, dan was die hele tour er niet geweest. En dat stelt ons voor een duivels dilemma, omdat we binnen dat convenant iets van €150.000 bij elkaar moesten schrapen om deze tour 40 keer VMBO's... Waarom heeft de overheid het dan niet Ja, dat is een probleem. Dat is een heel groot probleem. En wij stonden voor de keus, de overheid doet dat op dat moment niet. En toen zeiden wij tegen een aantal andere partners in dat convenant, ben je bereid om te betalen? En toen zeiden wij van, nou, dit is op zich op een bepaalde manier best een dilemma. Maar het heeft ook iets met de filosofie te maken, want je zegt, denk gelijk Mars. Kijk,
Er bestaat geen slecht eten. Een Mars is helemaal niet slecht. Als Barst van de calorieën. Ja, maar als je maar niet elke dag een Mars eet. Ja, maar dat doen ze wel op die scholen. Nou, Dan ga je naar een automaat en dan trek je een Mars uit. Je kan de Mars er niet uitkrijgen. Het patatje met, er zit ook veel... Het leven moet wel een beetje leuk blijven, maar niet elke week een patatje met. Peter R. de Vries, heb jij kinderen op school nog? Ja. En jij dikke kinderen, dat is eigenlijk... Wij vragen dat altijd Ja, een beetje net een om aan. omweg. Ja.